De gemeente Menamera-Diel en de veiligheidsdienst van de Vleenbasis hadden dik naar het spottersplak aanzet. Spotters parkeren de auto's nou vooral in de berms. De politie en de marechaussee zorgen erop dat ze hard onder controle. Op het stuit wel aardig. Ja? Ja, juist bij in Jelsum, nou ik denk wel 3 keer zo druk als hier nou. Ja. En het verkeer riet je mooi terug. Dus we hadden hier aardig in de macht, zeg maar zeggen. Als Elsen hier op het dikje parkeert, kunnen de hulpdiensten er net deel bij niet gevallen. En er is nog een reden voor de aanzetting. Omdat je hier een grote opstopping krijgt van voertuigen natuurlijk. Ja. En dat maakt, als het al je dingen is, ik weer de dik op. Ja, dan wordt het een grote chaos en iedereen gaat voor zich. En dan gaat het zijn van we zetten daar een stekdeel. Nou, je ziet het. Dus er staan een soort mensen, maar dat is al hier op de fiets en brommers en motoren. Dus dat gaat zijn gonkje. We hebben het vol les van. De spotters komen overal bij om hier de vleentuigen te zien. En de marsemers, die lieken het al hier wat over haar hinnen komen te litten. Ik heb er geen probleem mee. Nee? Nee, ik vind het wel gezellig. Is het wel gezellig? Ja, vind ik wel. Ja. Ik ga kijken even naar de gemeente bellen. Ja. Want ze komen dan op de wc doen. Dat ik nou als je nog toen ik zei tegen de gemeente, je moet geen mobiele toiletdeel zetten. Ja, maar ze hadden mij in een vliegbasis bij. Nou, ik had een bij de vliegbasis. Die man van de centrale zei, ja, dat snap ik wel. Die stuurde naar de gemeente. Dus die stuurde nu staan, maar ik zal tappen bij meer een mobiel toiletdeel te zetten. Dus er komt misschien nog een mobiel toilet? Ik denk dat er een komt, ja. Want anders kwamen ze bij jou onder door. Ja, nog de hele ochtend.